Goedenavond allemaal. Welkom op alweer de derde avond van de KFPS College Tour. We hebben inmiddels 2 avonden gehad. Die zijn verzorgd door onze directeur Its Hellinga. Hij heeft het gehad over fokwaarden en over inteelt en verwantschap. En vanavond is uw merrie aan de beurt. Mij is gevraagd om een tweetal vragen te behandelen in dit college. Hoe beoordeel ik mijn merrie en waar let ik op om vooruitgang te boeken in de fokkerij? Als u met fokkerij bezig bent, is het natuurlijk belangrijk dat u de kwaliteit en verbeterpunten van uw merrie in kunt schatten. En daarbij is kennis van exterieurbeoordeling van belang. Nou geven wij een cursus beoordelen van het Friese paard. Maar dat is een cursus waarin we de theorie in 4 avonden behandelen. Dan zijn we meer dan 10 uur bezig. We hebben vanavond maar 3 kwartier. Dus we zullen in vogelvlucht langs de belangrijkste aspecten gaan. Het is een tijd waarin we normaal met studieclubs bij elkaar komen, bij fokverenigingen avonden organiseren, om de hengstekeuring na te bespreken, maar ook om weer over hengstenkeuze te hebben. Ik ben heel blij dat het KFPS het initiatief heeft genomen om toch op deze manier met de leden in verbinding te komen. Dus vanavond de derde college en ik hoop dat u een fijne avond hebt. U kunt vragen stellen vanavond, dat kan via het vaste nummer van het KFPS, via WhatsApp. Het nummer is 0512 523 888. We hebben afgesproken dat we de vragen aan het eind van het college gaan behandelen. Dus stelt u ze gerust en aan het eind komen we erop terug. Binnen ons stamboek hebben we afgesproken hoe het ideale Friese paard eruit moet zien. En dat is allemaal vastgelegd in het fokdoel. Het fokdoel wordt door de Fokkerijraad opgesteld en later door de ledenraad goedgekeurd, zodat het een door de vereniging gedragen fokdoel is. En dat fokdoel gebruik ik vanavond om de verschillende onderdelen van de exterieurbeoordeling uit te leggen. Als ik naar het algemene fokdoel kijk, zoals we dat hebben opgesteld, dan willen we dat het Friese paard een functioneel gebouwd gebruikspaard is, met Friese raskenmerken, gezond en vitaal, sportaanleg heeft, een goed karakter heeft. Dat is het belangrijkste voor het Friese paard. Dus u kunt eigenlijk zien dat het fokdoel uit 4 componenten bestaat. Er wordt in het fokdoel iets gezegd over het exterieur. Welke eisen stellen we aan raskenmerken en welke eisen stellen we aan de bouw en het beenwerk van het paard. Verder staat er in het fokdoel iets over sportaanleg. Er staat iets in over karakter en heel belangrijk over gezondheid en vitaliteit. Nou, vanavond gaan we met name op de eerste 2 aspecten in. En dit is wat ik vanavond met u door wil nemen. Rastype, bouw, beenwerk, beweging en karakter. U ziet hier ook een merrie opgesteld staan. Het is belangrijk dat u kunt zien waar nu die sterke en zwakke punten liggen van uw merrie. Ook om te kijken welke hengst u erbij zal moeten uitzoeken om aspecten te verbeteren. En het is ook belangrijk dat u weet welke terminologie wij gebruiken. Zodat u ook begrijpt wat de inspecteur of wat het jurylid zegt in de toelichting. En dat u begrijpt wat we daarmee bedoelen. En dat is ook het doel van vanavond. Om u daar een kijkje in de keuken te geven van het beoordelen van paarden. We beginnen met rastype. Als je een buurvrouw of een leek uit moet leggen van waar onderscheidt het Friese paard zich nou ten opzichte van andere rassen? Hoe herken je een Fries paard? Dan zeggen de meeste mensen de zwarte kleur en het vele behang. Heel vaak worden ras- en bouwkenmerken door elkaar gehaald. En ik wil nu eerst uitleggen wat wij vanuit het KFPS onder de raskenmerken verstaan. Nou, het fokdoel zegt het volgende, dus het ideale plaatje. Rastype, een paard heeft een imponerend front, royaal behang, zwarte kleur, sierlijke belijning, verheven gangen en het moet een elegante verschijning zijn met veel uitstraling. Rasuitstraling is ook eigenlijk de reden dat veel mensen voor het Friese paard vallen. En dat het Friese paard net eventjes anders maakt dan andere rassen. Als we naar het onderdeel rastype kijken, dan kunt u hier een foto zien. Het is weliswaar geen merrie, maar het is een hengst die gezegeld is met veel behang, prachtige zwarte kleur en een edel hoofd, sierlijke belijning. Dus eigenlijk heeft hij alles in zich wat raskenmerken betreft en voldoet hij aardig aan het ideaalplaatje.
We kijken naar 5 onderdelen bij rastype. Het eerste het hoofd, dan de hals, behang, kleur, sierlijke belijning. En ik zal al deze onderdelen nu één voor één even met u doornemen. Als we naar het hoofd kijken, het is, als een paard met zijn hoofd uit de box staat, is het heel fijn als het een hoofd is wat aansprekend is. We willen graag een edelhoofd zien. En wat verstaan we onder een edelhoofd? Een hoofd met expressie. Een groot oog, een heldere oogopslag, grote neusgaten, het neusbeen met een klein deukje erin, de kaak een goed kaakprofiel, kleine oortjes en het hoofd ook niet te lang of te grof. Nou ja, op de foto kunt u zien een voorbeeld van een hoofd met veel expressie. Ik heb hier voorbeelden van foto's van Friese. Ook lief, maar waarbij het hoofd wat meer uitdrukking zou mogen hebben. Hetzij omdat de ogen aan de kleine kant zijn, hetzij omdat het hoofd wat grof is of omdat het neusbeen aan de bolle kant is. Het tweede onderdeel van rastype is de hals, of het karakteristieke front van het Friese paard. Het ideale plaatje zegt dat wij graag zien dat de hals een licht naar boven gebogen lijn heeft. Wat heel belangrijk is voor rastype is dat de halsrichting verticaal is. Dat ga ik zo uitleggen. En als we naar de manenkam kijken, moet die van achteren bekeken recht zijn. Hier ziet u weer een hele opsomming, want als we het over de hals hebben, in het kader van raskenmerken, dan kijken we naar 5 dingen. De hoofd-halsverbinding, de lengte van de hals, de stand van de hals, de vorm en de manenkam. En al deze zaken die bepalen samen met elkaar het karakteristieke front van het Friese paard. Te beginnen bij de hoofd-halsverbinding. Dat is de manier waarop het hoofd aangezet is aan de hals. En wat we graag willen, en dat kunt u hier, ik zal even mijn laserpointer pakken. Kunt u op deze foto zien. Bij de hoofd-halsverbinding kijken we altijd naar de neklengte. Dat is het eerste stukje achter de oren. Je wilt graag een lange nek hebben. Je wil graag dat de ruimte tussen de nek en hier de onderkant niet te groot is. Dat de lengte hiervan niet te groot is. En dat de ruimte hier is achter de kaken, zodat het paard af kan buigen. Nou, dat is functionaliteit. Wat rastype betreft vinden we het een elegant beeld als het paard een lichte hoofd-halsverbinding heeft. Dit paard heeft een lichte hoofd-halsverbinding. Als we kijken naar de bovenste foto, dan zien we een paard wat een hele korte nek heeft en hier ook heel weinig ruimte achter de kaken. En je ziet ook als dat paard, je ziet ook hier wat in de verdrukking komen. Dus deze hoofd-halsverbinding is zwaar. En als we vanuit rastype redeneren, dan zien we graag liever dit plaatje dan het plaatje daarboven. Hier hebben we het nog eventjes uitgetekend voor u. Linker plaatje, lichte hoofd-halsverbinding, rechts een zware hoofd-halsverbinding. Wat we dus doen, we kijken dus naar de neklengte, de afstand tussen de nek en de onderkant van de kaak. Dit is de afstand en u ziet dat die afstand naar rechts steeds langer wordt. Deze afstand is groter dan de afstand hier. En dit ziet er eleganter uit dan hier. Dus de hoofd-halsverbinding. Verder kijken we naar de halslengte. Ook zien we graag een paard met voldoende halslengte. U ziet hier een paard met een gemiddelde halslengte. Hier een lange hals en hier een korte hals. En ja, dit geeft weer een eleganter beeld dan een paard met een wat kortere hals. Het gaat bij rastype dus nog niet om functionaliteit. Het gaat echt om uiterlijke kenmerken. En dit is eigenlijk bijna het belangrijkste aspect van rastype. Want dat is wat het Friese paard zo onderscheidt van alle andere rassen. En dat is de verticale halsrichting. Dus een hals die naar boven gericht is. U ziet hier een gemiddelde halsrichting. Hier links een hele verticale halsstand. En rechts een hele horizontale halsstand. Een paard met zo'n horizontale hals, die zal niet zo heel hoog scoren op rasuitstraling. Omdat hij eigenlijk dus dat karakteristieke mist. Of het functioneel is een tweede. Want wil je het paard in de sport gebruiken, dan is deze hals waarschijnlijk veel bruikbaarder dan zo'n verticale hals.
We kijken ook naar de vorm van de hals. Die wordt enerzijds bepaald door de richting, maar ook door de bespiering van de hals. Hier kunt u zien, dat noemden we vroeger wel de kap, dat we graag een mooie bespiering van de bovenlijn van de hals willen hebben en geen onderhals. Hier ziet u een vorm, dat noemen we een hertenhals. Die is heel verticaal gericht, weinig bespiering over de bovenlijn van de hals en veel onderhalsspieren. De horizontale hals, waarbij de richting van de hals meer naar voren is dan naar boven. En dat is eigenlijk hetzelfde met de rechte hals. En vroeger was het een raskenmerk, een zwanenhals. Dan is de derde halswervel, die ligt hoger dan de atlas. Dat lijkt heel mooi. Heel veel hengsten doen dat ook als ze zich wat mooi maken. Maar in het gebruik is dat niet handig, omdat dit soort paarden makkelijk achter de loodlijn gaan lopen. Dus dit zien we liever niet meer. Dus links de gewenste halsvorm. Ik heb een klein aantal voorbeelden hier genomen. Hier links ziet u een hals die meer lengte zou mogen hebben. Ook de hoofd-halsverbinding is vrij zwaar. Hier rechts een paard met veel onderhals. Dat kan zijn omdat de voorbrenger het hoofd omhoog doet, waardoor de onderhalsspieren naar voren komen. Maar het kan ook zijn dat het paard het van nature heeft. Hier nog twee voorbeelden van een hele horizontale hals. En je ziet dus eigenlijk ook dat dit paard helemaal de Friese rasuitstraling mist. Rechts zien we weer het andere uiterste. We hebben gezegd, we willen een verticale halsrichting. We hebben wel gezegd, hij moet niet te verticaal zijn. Want zo verticaal als hij bij dit paard is, dat gaat echt ten koste van ruggebruik. Dus daar zit wel een maximum aan het verticaal. Hij moet verticaal, maar niet te verticaal. Voorbeeld van een hertenhals. Een hals die een paard met weinig neklengte, veel onderhals en recht naar boven een beetje de vorm van een hertenhals. U heeft op de keuringen, de locatiekeuringen misschien wel, en ook op de afgelopen eerste bezichtiging, heeft u de term S-lijn wel eens horen vallen, denk ik. Ik heb ook wel vragen gekregen naar aanleiding van de eerste bezichtiging van, wat is dat toch een S-lijn, heb ik wat gemist, of een C-lijn? Nou, dan hebben wij het over de manenkam. En tijdens de keuring beoordelen we de manenkam ook. We kijken van achter en die lijn moet gewoon recht zijn. Is die lijn een beetje gebogen, zoals hier, dan noemen we het een C-lijn. Zit er al echt een slag in de manen, dan noemen we dat een S-lijn. Dus dat is een gradatie erger. En in het ergste geval valt de manenkam om. Spreken we van een vallende manenkam. Hoe nemen we dat nu mee? Nou, we nemen het niet mee in het cijfer voor rastype. Maar we hebben een ingewikkelde tabel. We nemen het mee afhankelijk van de leeftijd van het paard en de gradatie waarin de instabiele manenkam voorkomt. Een voorbeeld. Heeft een paard een S-lijn en is die 7 jaar, dan kan hij gewoon ster eerste premie worden. Heeft hij een S-lijn en is hij nog maar 3 jaar, dan is ster met een tweede premie het hoogste resultaat. Heeft het paard op 3-jarige leeftijd al een vallende manenkam, dan betekent het niet opnemen. Nou, zo is voor elke leeftijd en elke gradatie is bepaald wat het maximaal hoogst haalbare resultaat is op een keuring. Het is deels genetisch bepaald, dus dat is ook de reden dat we daar op selecteren. Het derde punt, we hebben het hoofd en de hals gehad, wat rastype betreft. Nu gaan we verder naar het behang. Nou, dat spreekt eigenlijk voor zich. Manen, staart en sokken. En we willen graag dat het behang dik is en lang. Sokken zijn ook heel karakteristiek voor het Friese paard. Dan kleur, zwart, geen aftekeningen. Kleur is wel iets, links ziet u een gitzwarte Fries, rechts een vaalzwarte Fries. We weten dat tegenwoordig veel paarden geverfd worden, dus het is heel lastig om de kleur nog goed vast te stellen op een keuring. Vroeger was het zo dat dan kon je de voorbrenger die mooi in het wit was, de rechterkant was dan helemaal zwart als hij tegen het paard had geleund, als hij geverfd was. Tegenwoordig wordt er zo'n goede verf gebruikt dat het niet meer afgeeft, dus je ziet het niet meer. Het is voor ons als juryleden wel een dilemma wat we met de kleur moeten doen. Want met name omdat de paarden geverfd worden is het lastig dat we waarnemen om in te schatten of het nu de echte kleur is of niet. Wat ook een misvatting is dat paarden zoals hier, die een beetje vaal zwart zijn, met name ook als ze gebruikt worden in de zomer, kunnen ze in kleur wat valer worden. Die paarden kunnen gewoon ster worden. En het is natuurlijk wel zo, als er 2 paarden
vergelijkbare kwaliteit hebben, dan zal het zwartste paard misschien op kop komen. Maar verder heeft het geen consequenties voor sterverklaring. Nou, het Friese paard is in het ideale geval dus helemaal zwart. We staan één aftekening toe en dat is boven de ooglijn een kolletje. En die mag niet groter dan 3 centimeter zijn. Dus boven de ooglijn moet het zitten. Nou, dit kolletje is te groot waarschijnlijk. 3 centimeter is het maximum. En wit in de zolen mag ook. Alle aftekeningen die elders op het lichaam voorkomen, die worden niet toegestaan. Hier ziet u bijvoorbeeld wat stekelharigheid op de bil, hier in de flank en hier stekelharigheid op de koten. Stel dat uw paard peesbeschermers of bandage heeft omgehad en witte haren erdoor heeft gekregen of door een deken hier witte haren heeft, en het paard moet opgenomen worden in het stamboek, dan zou u een dierartsverklaring daarbij moeten hebben, waaruit blijkt dat het door verwonding ontstaan is. Tot slot, rastype. Eigenlijk hebben we ons altijd gefocust met raskenmerken op de voorhand van het paard, maar we vinden het toch heel belangrijk dat we het totale plaatje meenemen. Dus we hebben toegevoegd de sierlijke belijning. En hier ziet u een prachtig voorbeeld van een hengst met een hele sierlijke belijning. Daar bedoelen we mee dat het allemaal ronde vormen zijn. Er zijn ook Friezen die zijn wat meer hoekig. En dit is wat onze voorkeur heeft. Dat maakt het plaatje mooier. We hebben dus rastypen nu gehad in vogelvlucht. 5 onderdelen dus. En we gaan nu verder met het volgende onderdeel van de exterieurbeoordeling. En dat is de bouw. Eerst in algemene zin. We kijken altijd bij de bouw eerst naar het totale paard. En de bouw wordt eigenlijk bepaald door het skelet van het paard. Dus als je paarden beoordeelt is het belangrijk dat je ook weet hoe het skelet van het paard eruit ziet. Zodat je een beetje met röntgenogen naar zo'n paard kunt kijken. En op die manier de bouw kunt beoordelen. Het ideale plaatje voor ons. Het Friese paard wordt steeds meer gebruikt in de sport. Dus we willen ook graag dat het paard atletisch vermogen heeft. Het ideale plaatje is dat het paard harmonisch en opwaarts gebouwd is. Goede bespiering heeft. Het staat in een rechthoeksmodel waarbij de verhoudingen van de voor-, midden- en achterhand 1 staat tot 1 staat tot 1 is. Nou, als u net komt kijken in de Friese paardenwereld, dan staan hier misschien heel veel dingen in waarvan u denkt van, wat bedoelen ze daarmee? Dus dat ga ik nu 1 voor 1 uitleggen. Bij de beoordeling van de bouw beginnen we dus met het totaalbeeld. Nou, ik heb hier een aantal kreten opgeschreven die we graag zien bij het ideale Friese paard. Zoals net gezegd, we willen graag een evenredig gebouwd paard hebben met sterke verbindingen. Dus we bedoelen verbindingen van de halsschoft naar de rug, van de rug, lenden en kruis. Dat die verbindingen allemaal vloeiend en sterk zijn. We willen graag dat het paard in een rechthoeksmodel staat. We willen graag dat de romprichting opwaarts is. Dat het paard lang gelijnd is, hoogbenig, voldoende jeugduitstraling heeft en modern en luxe is. Nou, dat zijn heel wat termen. Dat is ook als we een paard beoordelen, eigenlijk de eerste oogopslag, dan kun je al aangeven hoe je het paard wil omschrijven in een zin. Door deze terminologie te gebruiken. Te beginnen met een evenredige bouw. Wat bedoelen we daarmee? Een paard kun je verdelen in een voorhand, een middenhand en een achterhand. De voorhand loopt tot de schoft, dan van schoft tot lendenen de middenhand en dan van lendenen tot de achterzijde van het kruis, tot het zitbeen noemen we de achterhand. En in het ideale geval is de lengte van die verschillende onderdelen gelijk. Dus we willen liever niet een paard dat een hele lange rug heeft of juist een heel kort kruis ten opzichte van de andere, de voorhand en de middenhand. Dus het liefst evenredig. Dan noemen we een paard harmonisch of evenredig gebouwd. Ik had het net over het rechthoeksmodel. En het tegenovergestelde is het vierkantsmodel. Het Friese paard wat in de landbouwperiode was meer van het vierkantsmodel. Hoe bepaal je het model? Je vergelijkt de schofthoogte van het paard met de lengte van het paard. En als de lengte van het paard, in dit geval lengte van het paard, groter is dan de schofthoogte, dan staat het paard in een rechthoeksmodel. Je kunt hier eigenlijk een rechthoek tekenen. En hier teken je meer een vierkant. Nou, waarom willen we nou een rechthoeksmodel? Bij de bouw is het eigenlijk altijd zo, er is heel veel biomechanica onderzoek gedaan van wat is nou het meest ideaal. Nou, een rechthoekmodel willen we graag omdat het paard dan beter in staat is tot lengtebuiging.
Misschien zeggen de critici wel van ja, bij een vierkantsmodel hebben de paarden misschien wat meer mogelijkheden tot verzameling. Maar we prefereren op dit moment het rechthoeksmodel omdat in de zijgangen het belangrijk is dat het paard ook in zijn lichaam voldoende kan buigen. Wat verder heel belangrijk in de bouw is de romprichting. Het Friese paard is gemiddeld wat neerwaarts gebouwd. We streven ernaar dat het Friese paard een horizontale romprichting heeft. Opwaarts is heel mooi, maar dat bestaat bijna niet. Of ja, bestaat bijna niet. Nee, dat komt bijna niet voor. Dus we zijn al heel blij met een horizontale romprichting. Wat is de romprichting? Je trekt een denkbeeldige lijn door het midden van de romp van het paard en die vergelijk je met de horizontale lijn. En in dit geval, als je hier een horizontale lijn zou trekken, zie je dat de lijn naar beneden loopt. Dus dit paard is neerwaarts gebouwd. Hier is het andersom. Waarom willen we dit? Die romprichting opwaarts. Het paard heeft van nature 60% van zijn gewicht aan de voorhand en 40% van zijn gewicht aan de achterhand. En in de sport willen we graag dat het paard gewicht overneemt van de voorhand naar de achterhand, zodat het tot oprichting kan komen. En u kunt zich voorstellen dat het makkelijker gaat als je al wat opwaarts of horizontaal gebouwd bent, dan als je heel neerwaarts gebouwd bent. Dan moet je verhoudingsgewijs moet je meer doen om een opwaartse lichaamshouding te krijgen. Het volgende aspect van het totaalbeeld is of een paard kortbenig of hoogbenig is. We willen graag een hoogbenig Fries paard, dat staat eleganter, maar ook hoogbenig geeft meer expressieve gangen. Hoe bekijken we dat? We bekijken de afstand van de elleboog, die zit hier, tot de grond. Die vergelijken we met de afstand van de schoft tot de elleboog. Dus deze afstand vergelijk je met deze afstand. En je wilt dan dat deze afstand langer is dan die afstand. Ik heb hier ook foto's van. Links ziet u een plaatje van een hoogbenige Fries en rechts een plaatje van een kortbenige Fries. En u ziet ook het verschil in uitstraling. Nou, we hebben nu heel snel het totaalbeeld van het Friese paard behandeld. Als we het totaalbeeld in beeld hebben gebracht, dan gaan we kijken naar de bouw in detail. Deze onderdelen van de bouw beoordelen we en die kunt u ook vaak terugvinden op uw scoreformulier. Dus het is belangrijk om te weten wat de onderdelen inhouden en hoe je wat het ideaal is wat dit betreft. U ziet hier weer de hoofd-halsverbinding en de hals staan. Dat zijn onderdelen die we ook al bij ras hebben meegenomen. Dit zijn de enige twee onderdelen die we zowel bij ras als bij bouw meenemen. Bij ras kijken we meer naar de uitstraling en bij bouw kijken we meer naar de functionaliteit van die onderdelen. Verder kijken we naar de schouder. De bovenlijn is heel erg belangrijk en de bovenlijn bestaat uit de schoft, rug en lendenen en het kruis. Nou, de hoofd-halsverbinding moet licht zijn. Ik heb hetzelfde plaatje, dat hebben we net al uitgelegd. Waar we bij de rastype naar de elegantie keken, is het nu van belang, die hoofd-halsverbinding die moet licht zijn, zodat het paard in het gebruik makkelijk af kan buigen. En dat er ruimte is voor de speekselklieren, dat het paard met gemak af kan buigen en op een fijne manier aanleuning verkregen kan worden. Nou, datzelfde geldt weer voor de hals. U ziet bij het rastype keken we ook nog met name naar de halsstand, dat die verticaal was. Bij de bouw kijken we naar de lengte van de hals en de aansluiting. Nou, hier ziet u weer even een plaatje met een lange hals, een gemiddelde en een korte hals. Ook de hals is in het gebruik weer van belang en het is ook een soort evenwicht. Stok van een paard, dus de hals moet voldoende lengte hebben om ook zijn lijf weer makkelijk te kunnen gebruiken. We willen graag dat de hals hoog uit de borst komt. Dit paard hier, dit is de borst, hier komt de hals. Ik heb hier twee foto's om aan te... Hier komt de hals hoog uit de borst en hier diep of laag uit de borst. We willen graag dit plaatje, dit paard is ook, die zal wat fysieke beperkingen ervaren als het paard gebruikt wordt. Het is een hele opsomming, maar ik ga even door. De schouder. De schouder ziet u hier liggen. Die is best lastig te ontdekken. De schouder is ook heel erg bepalend door de voorbrenger. We kijken naar de lengte van de schouder en de ligging. En
veel mensen denken dat de schouder van belang is voor de schoudervrijheid van een paard. Maar de schouder is met name van belang voor de ligging, de positie van het zadel en ook de positie van de ruiter. En de schouder kan steil of schuin zijn. Ik zeg altijd, wijst het schouder richting de schoft, dan is hij meer schuin. Wijst hij meer richting de hals, dan is hij meer steil. Hier ziet u nog even het skelet in het paard getekend. En de schouderligging. Je moet dus eigenlijk door het vel van het paard heen kijken om te zien waar dat schouderblad ongeveer ligt. Links ziet u een heel steil schouder. Gaat heel vaak gepaard ook met een onderstandige beenstand. Dat is ook logisch, want deze botten zijn met elkaar verbonden. En dat gaat vaak met elkaar gepaard. Dit is gemiddeld en dit is een heel schuin schouder. Dan een heel belangrijk bouwonderdeel. Niet alleen vanwege functionaliteit, maar ook vanwege duurzaamheid. Dat is de bovenlijn. De schoft is goed ontwikkeld, loopt vloeiend door in de rug. De rug is sterk. De rug heeft een vloeiend verloop naar de lendenen. De lendenen zijn sterk en breed met een vloeiende overgang naar het kruis. Nou, hier zie je de bovenlijn. In de dressuur wordt met de bovenlijn vaak echt de hele bespiering vanaf de oren, nek, hals, schoft tot en met de broekspier benoemd. Als wij het over de bovenlijn hebben, hebben we het over dit stukje. Een stukje schoft, een stukje rug en een stukje lendenen. Heel erg belangrijk dat deze bovenlijn sterk is. Waarom? De achterhand, daar wordt kracht ontwikkeld. Die moet via de lendenen doorgegeven worden aan de rest van het paardenlichaam. En als dit een vloeiende lijn is met vloeiende bespiering, gaat dat beter dan als daar haperingen zijn. Ik zal zo nog even voorbeelden laten zien van een minder goede bovenlijn. Het eerste deel van de bovenlijn is de schoft. De schoft die wordt gevormd door de doornuitsteeksels van de borstwervels. En die moeten goed ontwikkeld zijn. Hier ziet u een goed ontwikkelde schoft. Hier, het is misschien niet zo heel goed te zien, maar u ziet u dat die doornuitstekels wat platter zijn. Zie je ook heel weinig schoft. Hier ziet u echt, ik heb hier nog wat foto's. Hier een heel goed ontwikkeld schoft, alleen hier zit wel een onderbreking, zit een beetje een knikje voor de schoft. Maar het schoft zelf is heel goed ontwikkeld, waardoor het zadel ook goed blijft liggen. Rechts ziet u meer een plat schoft en ja, mensen die daar ervaring mee hebben, die zien ook dat het zadel heel makkelijk gaat schuiven van links naar rechts. Tweede onderdeel van de bovenlijn, de rug. We willen graag een hele sterke rug met een vloeiend verloop naar de lendenen. Dit is de rug, vanaf de schoft tot de lendenen. Dit stukje is de rug. Het Friese paard heeft eigenlijk van oudsher een wat wekere rug. Gewenst is meer een strakkere rug. Een wekere rug geeft vaak wel meer souplesse. Maar een wat sterkere rug geeft wat meer draagvermogen aan het paard. En wat heel belangrijk is in die rug, is dat die dus in verhouding is tot de lengte van de achterhand en de voorhand. Hier 3 uitersten. In het midden weer het gemiddelde plaatje. Hier hebben we een hele strakke rug, een hele strakke lijn. En hier hebben we een weke rug. Dit is niet alleen minder functioneel, maar het is qua duurzaamheid ook minder sterk als het plaatje links. Dus dit is meer gewenst dan het plaatje hier rechts. Nog wat voorbeelden. Hier zien we een paard die eigenlijk wat driedelig wordt. Die bovenlijn, daar zit een weke rug. Die kan veel sterker in de verbindingen. En wat je hier ziet is ook zo'n paard zal veel meer moeite hebben om de kracht die in zijn achterhand ontwikkelt, om dat door het hele lichaam te laten vloeien, om zijn bovenlijn aan te spannen. Daar zal dit paard meer moeite voor moeten doen dan een paard die wel een vloeiende bovenlijn heeft. Ook hier de rug die wat week is en hier het omgekeerde. Een paard met een hele strakke rug, bijna een karperrug. Dan het laatste onderdeel van de bovenlijn, heel erg belangrijk, de lendenen. Sterk en breed met een vloeiende overgang naar het kruis. Ik heb even een foto genomen van de bovenkant van de lendenen, want mensen vinden het vaak heel moeilijk om te zien waar de lendenen nou precies zitten. Nou, als je het skelet bekijkt, dan is eigenlijk die achterhand met de middenhand verbonden door eigenlijk alleen deze wervels die hier zitten. En de bespiering die hiernaast zit, de lendenbespiering, is heel erg belangrijk voor het stukje verbinding, het stukje stevigheid. Dus de lendenen die zitten
Hier hebben we een stukje rug, dan beginnen de lendenen, dan begint het kruis. Dus dit stukje is lendenen en dan aan de beide zijden de bespiering van de lendenen. In het plaatje hieronder ziet u een minder vloeiende overgang, hè, want je ziet er eigenlijk een beetje een kuiltje. En vaak zie je dat in beweging ook terug, hè, dat het paard niet zo goed in verbinding loopt. Heel belangrijk, brugfunctie wordt ook wel gezegd voor de lendenen. Dus daar daar leggen we veel nadruk op. Hier nog eventjes in het plaatje wat u nu al vaker heeft gezien. Hier zijn lendenen, net als bij de rug, die wat opgebold zijn, strakke lendenen. Hier ziet u dat de lendenen week zijn, hè, dan is het kuiltje naar beneden. En deze aansluiting is dus zwak eigenlijk. En deze is in principe wat sterker. Dan het kruis. Het kruis willen we graag lang hebben en lichthellend. We kijken dus naar de kruislengte en de kruisligging. Hier ziet u een mooi kruis, heupbeen naar zitbeen. Dat is de lengte die we bepalen. Dus we kijken niet naar deze lengte, de kruislengte. Dat is wat voor andere stamboeken wel als kruislengte wordt genomen. Wij kijken van heupbeen naar zitbeen. En dat is ook de ligging. Hier nog eventjes voorgesteld. De ligging en de lengte van het kruis. Het kan dus zijn dat een kruis heel erg hellend is, maar wel lang is. Als je de kruislengte zo zou beoordelen, dan is een hellend kruis per definitie kort. Ga ik te snel of gaat het goed? Oké. Prima, gaan we weer verder. De kruislengte die meten we dus anatomisch gezien van het heupbeen naar het zitbeen. Hier ziet u een lang kruis. Dit is gemiddeld en hier ziet u een kort kruis. Dus het is echt de anatomische lengte die we bekijken. Dus je moet weer even met röntgenogen door het paard heen kijken. Waarom is die kruislengte zo van belang? Nou, je hebt eigenlijk een beetje een hefboomwerking hier in de achterhand. En als je een lang kruis hebt, wat niet te hellend is, dan heb je gewoon meer mogelijkheden om kracht te ontwikkelen. En dat zie je hier ook met het kruis. Hè. Nu staat hier het minst ideale geval, een heel hellend kruis. In de sport kantelen paarden hun bekken om meer tot dragen te komen. En je kunt je voorstellen als het kruis al heel erg hellend is, dan is het al heel erg gekanteld en dan is het heel lastig om nog meer kracht te ontwikkelen. Dus we zien liever een wat rechtere kruisligging. Nou, hier voorbeelden van een erg hellend kruis. Hier ook. Nou, dat was de bouw. Dus we hebben... dit klopte niet. Maar we hebben de bouw nu gehad. We hebben dus rastype gehad en bouw. Bij rastype gaat het dus meer om de uitstraling. Bij bouw gaat het eigenlijk meer om functionaliteit en duurzaamheid. En de belangrijkste kenmerken bij de bouw zijn dus de romprichting en de bovenlijn. Dat zijn, de kruisligging. Dat zijn de belangrijkste bouwkenmerken. Dan vervolgen we... zijn we aangekomen bij het beenwerk van het paard. Beenwerk is heel erg belangrijk voor een paard. Hoe gezond een paard ook is wat organen betreft. Als het beenwerk niet in orde is, dan is het paard eigenlijk ten dode opgeschreven in de natuur. Maar ook, wij kunnen paarden nog vrij lang in leven houden. Maar als het paard artrose krijgt of een fractuur, dan is het vaak snel gebeurd. Dus het is heel erg belangrijk dat het fundament, het beenwerk van het paard, goed is. En we kijken naar verschillende aspecten bij het beenwerk. We kijken naar de kwaliteit, we kijken naar beengebreken, beenstanden en naar de hoeven. En die ga ik één voor één even heel kort toelichten. Te beginnen bij een hele lap tekst. Dit is wat het fokdoel zegt over het beenwerk. En daar staat dus van alles in over de 4 aspecten die ik net heb opgenoemd. Als we in het algemeen zien, willen we dat we correcte beenstanden hebben. De gewrichten zijn hard en droog. Als de beenstanden correct zijn, dat betekent ook dat er een evenredige belasting is van de gewrichten en de pezen en dat de kans op slijtage zo klein mogelijk is. Nou, de voorbenen moeten recht geplaatst zijn. Achterbenen hebben in zijaanzicht een optimale hoek. Sprong is droog. Kogels ook droog, voldoende lengte en royale hoeven.
kunt u een keer doorlezen, maar ik ga nu even de aspecten verduidelijken met wat foto's. We beginnen bij kwaliteit beenwerk. Dat hoort u in de toelichting ook vaak zeggen, hè, de kwaliteit van het beenwerk is goed. Dan bedoelen we niet het beenwerk in zijn totaliteit, maar bij kwaliteit bedoelen we dat het beenwerk droog is. En wat houdt droog in? Droog houdt in dat de gewrichten geen vocht bevatten, dat je de pezen goed ziet lopen. Want als gewrichten vocht bevatten, dan is het eigenlijk een teken dat er iets aan de hand is in dat gewricht. Dat er irritatie is of dat er een minder goede constitutie is van het gewricht. Dus hier ziet u een paard met droog beenwerk en rechts ziet u een paard, het zij wat mokkerig, maar volle gewrichten en je ziet de pezen ook niet goed lopen. Dus dit is foos beenwerk. Nou, het tweede waar we ook naar kijken bij de exterieurbeoordeling zijn beengebreken. We zijn geen dierenartsen, we stellen ook geen diagnose in de baan. We zullen altijd een algemene opmerking maken. Als u bijvoorbeeld op deze foto ziet u een paard met een overvulde sprong. Hier aan de buitenzijde en hier ziet u ook de binnenzijde. Nou ja, dat is een bolspat, dat zullen we niet zeggen. We geven dan aan dat het spronggewricht niet acceptabel is. Hier is een spat, ook niet acceptabel. Maar er kunnen ook beengebreken zijn die maar schoonheidsfoutjes zijn. Hier bijvoorbeeld een schievel, als een paard zichzelf aantikt, of een piephak. Deze twee zaken worden tot schoonheidsfoutjes gerekend, mits ze geen problemen geven met de beweging. En in dit geval is het een verkeerd ingestoken of een ingestoken pijp in het spronggewricht. Dus de manier waarop de pijp in het spronggewricht is niet zo mooi. Dus dan zouden we zeggen, we hebben een bemerking op de bouw van het spronggewricht. We zijn dus geen dierenartsen, maar we kijken wel naar correctheid. Derde aspect van beenwerk zijn de standen. De beenstanden bekijken we van opzij, van voren en van achteren. Nou, hier kun je ook weer een hele avond over vullen, maar ik ga even heel kort de belangrijkste beenstanden langs. Als we van voren het voorbeen bekijken, van de zijkant bekeken, dan willen we graag een rechte lijn door de onderarm, de knie en de pijp. Dus het moet een rechte lijn zijn. Hier zit de knie. Als de knie eigenlijk buiten de rechte lijn valt naar voren, dan noemen we een paard bokbenig. En wat we wel regelmatig zien is dat de knie wat naar achteren gericht is. En dat noemen we een hol voorbeen. En u kunt zich voorstellen dat als er een afwijking is van die rechte lijn, dat er veel meer druk op de achterzijde van het gewricht komt te staan. En dat dat uiteindelijk grotere kans op slijtage geeft. Als we naar de voorkant kijken, dan onderscheiden we, dat noemen we correctheid van het voorbeen, beoordelen we normaal in de stap. Dan kun je kijken vanuit de kogel of de voeten naar binnen of naar buiten gedraaid zijn. Of recht, recht is correct. In dit geval zijn de voeten naar buiten gedraaid, dat noemen we een Franse stand. En hier zijn de voeten naar binnen gedraaid, dat noemen we een toontredende stand. Die stand is niet alleen afwijkend. Normaal in beweging, dan plaatst het paard zijn voeten recht vooruit. Bij een Franse stand krijg je een beetje een scheppende beweging en bij een toontredende stand een maaiende beweging. En u kunt zich voorstellen dat dit efficiënter is, maar ook minder blessuregevoelig dan een afwijkende stand. Dan is het nog wel zo dat ze beter aan beide benen Frans kunnen zijn dan één been. Dan het achterbeen, van de zijkant bekeken. We willen graag een optimale hoek in dit spronggewricht. En dit is ongeveer de optimale hoek. Als die hoek kleiner is, dan noemen we het paard sabelbenig. Dat heet ook wel een krom achterbeen. En vaak denken mensen dat het hij scheldt mijn paard uit en noemt een krom achterbeen. Maar dat is een officiële term binnen de paardenwereld. Het heeft een beetje de vorm van een sabel. Het lijkt optisch ook vaak dat het paard zijn achterbeen ver onder de massa zet. Maar je moet altijd heel kritisch kijken of dat ook echt zo is. Andere uiterste is dat de hoek te groot is in de sprong. Dus deze hoek tussen schenkel en pijp. En dan heb je een recht achterbeen. Ook een recht achterbeen geeft weer een verhoogde kans op slijtage. En geeft ook minder buiging in het achterbeen. Hier heb ik het even op foto's nog even voor u. Hier ziet u een paard met een krom achterbeen of een sabelbenig achterbeen of een gehoekt achterbeen. Gehoekt vind ik zelf altijd wel een mooie term. En hier een paard met een heel recht achterbeen. Dan nog van achteren bekeken.
Je wilt graag dat de achterbenen parallel gesteld zijn. Bij Friesen komt nog wel eens voor dat de hakken naar elkaar toe gedraaid zijn. Dat noemen we koehakkigheid. Dit O-benige stand, dat zien we minder vaak. En nog even naar de kootstanden. We hebben het over beenstanden. Dit zijn voorbenen, dit zijn achterbenen. Hier zien we, dit zijn de koten. Hier ziet dat de koot is heel erg belangrijk voor de veerfunctie. De beweging wordt opgevangen in de benen en de veer een beetje door in de koten. En dan wordt de energie weer naar boven gegeven en dan gaat de beweging verder. Dus de koten moeten wel enigszins, nou niet week zijn, maar ze moeten wel een bepaalde hoek hebben. Maar als ze te week zijn, dan komt er veel te veel druk op de pezen en dat kan tot blessures leiden. Andere uiterste is dat paarden heel steil gekoot zijn. En bij heel steil gekoot heb je weer minder veerfunctie, dus minder souplesse in het paard. Tot slot bij het beenwerk, de hoeven. Hoeven heel belangrijk voor een paard. We willen graag royale hoeven, altijd natuurlijk passend bij een paard. Als je een paard van 1,70 meter hebt, dan horen daar grotere hoeven bij dan een paard van 1,58 meter. Maar wat wel heel belangrijk is dat de hoeven ook gelijk van vorm zijn. En bij dit plaatje kunt u zien dat deze hoef heel breed is en platter en deze is smaller en steiler. En dat heeft ook gevolgen voor de kootstand. Nou, dit is iets waar we best streng op letten. Er is, omdat je, nou ja, u kunt het vergelijken als u op 2 ongelijke schoenen loopt, 1 met een hak en 1 zonder hak. Dat is gewoon niet prettig en dat heeft gevolgen voor de rest van het been. Dus dat is iets waar we ook streng op selecteren. Nou, dan hebben we al 4 onderdelen gehad. Eigenlijk het hele exterieur, rastype, bouw en beenwerk. Dan zijn we nu aangekomen bij in het fokdoel de sportaanleg, oftewel de beweging. Weer een hele grote lap tekst. Van oudsher waren we met name gericht op de beweging aan de hand, de stap en de draf in de keuringsbaan. Maar ons gebruiksdoel eigenlijk is het paard dat presteert in de dressuur onder het zadel, of in de mendressuur, of in de tuigsport, of in de samengestelde mensport. Dus we verleggen eigenlijk de aandacht steeds meer naar de beweging belast. Dus in aanlegtesten. De beweging die paarden belast laten zien, ja, die liggen eigenlijk dichter bij het gebruiksdoel dan wat we in de keuringsbaan aan de hand zien. Wat we in de keuringsbaan aan de hand zien is natuurlijk wel belangrijk dat we daar correctheid en natuurlijke aanleg in kaart brengen. Maar mochten er gegevens zijn over beweging en aanlegtesten, dan hebben die meer gewicht. Nou, in het sportdoel, of in het fokdoel staat iets over sportaanleg. Er staat iets in over het exterieur enzovoort. En we willen graag een Fries paard die op basis-subtopniveau competitief is. Er staat iets in over karakter, uithoudingsvermogen. Maar hier ga ik even naartoe. Er staat iets over beweging. De gangen zijn takmatig. De paarden bewegen gedragen vanuit de achterhand met veel balans. Opwaartse houding. Ze hebben souplesse en schakelend vermogen. Dan ziet u dus weer een hele lijst als we naar beweging kijken. De 3 basisgangen, stap, draf en galop. Het eerste waar we altijd naar kijken is correctheid. Dus worden de benen correct geplaatst. Ik heb net gezegd, de benen kunnen frans of toontredend zijn met een afwijkende bewegingsafloop tot gevolg. Dus worden de benen recht geplaatst. Dat is correctheid. Waar we verder heel goed op moeten letten is takt en regelmaat van de gangen. Dus een stap moet een zuivere 4-takt zijn, een draf een zuivere 2-takt en een galop een zuivere 3-takt. We kijken naar de ruimte in de beweging, kracht, nou ja, balans. Hoe is het paard in staat om oprichting te tonen? Hoe gebruikt het paard zijn lichaam? Kan het paard verlengen en ook weer verkorten? Heeft het paard go? Eigenlijk komt alles neer een beetje op atletisch vermogen. Is het paard in staat om met zijn lichaam te doen wat wij van hem vragen? En hoe meer het paard voldoet aan het ideale plaatje, hoe meer hij theoretisch atletisch vermogen zou kunnen tonen. Dat betekent niet dat paarden die minder goed gebouwd zijn, minder goed presteren. Maar je verwacht dat ze meer trainingsarbeid nodig hebben om hetzelfde te bereiken als een paard wat gezegend is met een wat meer atletische bouw. Nou, heel kort de basisgangen. De stap. Wat bij de stap heel erg belangrijk is dat de stap door het lichaam wordt gestapt. Het achterbeen moet het voorbeen verdrijven in een zuivere 4-takt.
Het is daarbij belangrijk dat het achterbeen buiging vertoont en resoluut onder de massa wordt geplaatst. En daarbij dat het paard het hele lichaam gebruikt. Er is geen zweefmoment in de stap, dus we hebben het ook niet over kracht, we hebben het ook niet over afdruk. Maar door het lijf stappen en een goede zuiverheid in de stap. De stap is heel erg beïnvloedbaar door spanning. Dus taktvastheid is ook erg belangrijk, dat het paard, ook al heeft die spanning, nog steeds in 4-takt blijft stappen. Hier ziet u nog even, ik ga er niet helemaal gedetailleerd op in, maar het achterbeen moet het voorbeen verdrijven. Dus het achterbeen moet bij het voorbeen komen en dan moet het voorbeen pas naar voren gezet worden. Dan spreken we over een zuivere stap. Dan naar de draf. De draf is een gang met wel een zweefmoment. Daar is kracht wel van belang, kracht en afdruk. We willen graag, ik heb eigenlijk al aangegeven welke algemene kenmerken voor de beweging gelden. Ik zal in wat plaatjes duidelijk maken wat we graag willen zien. En dit is eigenlijk het belangrijkste, denk ik. Het achterbeengebruik. Wat heel belangrijk is om tot dragen te komen, om tot de gewenste manier van draven te komen, is dat het paard het achterbeen richting het middelpunt van de massa brengt. Dus het achterbeen ver naar voren brengt. En dan weer naar achteren. Dus dat de bewegingsuitslag zo is. Bij het andere plaatje, het linkerplaatje, ziet u dat het paard het achterbeen heel ver naar achteren brengt. Dus richting de staart. Dan maar een heel klein beetje naar voren. En dat, het achterbeen komt eigenlijk niet ver genoeg richting. Dan zeggen we wel eens van het mag meer doortreden. Of het achterbeen mag meer onder de massa worden geplaatst. Dus dit noemen we een duwende draf. Dus waar de beweging, ik weet niet of u het kan zien, met name achter de massa is. En rechts is het meer gedragen draf. En hoe ziet het er dan uit in het gebruik? Dit is een heel jong paard nog, 3 jaar. Dus je zou wat over de oprichting kunnen zeggen. Maar wat ik heel mooi vind aan dit paard is dat de schenkel helemaal verticaal komt. Het achterbeen wordt helemaal naar het middelpunt van het paard gebracht. En dat stelt het paard ook in staat om met een grote bewegingsuitslag van het voorbeen te bewegen. Nou, dit is een ander uiterste. Dit is een paard wat juist op de voorhand draaft, hoog in het kruis blijft. En weinig gedragenheid toont. Natuurlijk zijn het foto's, het is een momentopname. Maar hier is de bewegingsuitslag meer achter de massa dan onder de massa. En dat maakt het verschil met het paard hier. Hier is de bewegingsuitslag meer onder de massa. Dan de galop. Een 3-takt. Actief gesprongen, vooruitgrijpend voorbeen, dragend achterbeen. Ook hier spreken we weer over kracht en souplesse. De galop is een gang die we bij de keuring aan de hand niet beoordelen. Het is wel een hele belangrijke basisgang. 30 jaar geleden reed ik, begin jaren 90, reden we bij de rijvereniging in Joure met onze Friese paarden. En we reden dan samen met de Bruinen, de KWPN'ers. En dan op een gegeven moment kwam het moment dat we moesten galopperen. En dan was het alle hens aan dek. Dan ging met veel geweld gingen de Friesen door de baan. De KWPN'ers die stoven alle kanten op. Dus al heel snel werden we veroordeeld tot een aparte les. Omdat het de Friesen gewoon ontzettend veel moeite kostte om te galopperen. Nou, als we nu 30 jaar verder zijn, moeten we echt stellen dat de galop zo ontzettend verbeterd is. En ik denk dat het met name ook te maken heeft met een sterkere bovenlijn. Een paard wat atletischer gebouwd is, maar ook selectie. Dus waar we de galop beoordelen is dus in de IBOP en ABFP-testen. Het is nog niet mogelijk. Tuurlijk is het mogelijk. Dan zouden we naar vrij bewegende kooi moeten. Maar we doen het nog niet bij de merriekeuringen. Toch wil ik even naar het karakter. We hebben het even terug naar het begin. Hoe beoordeel ik mijn merrie? Nou, we hebben een fokkerijcyclus. Dus ik kan me voorstellen dat je je merrie wil beoordelen om dan ook te kunnen bepalen welk hengst je erbij wil kiezen. En dan is het karakter iets wat in mijn beleving vaak onderbelicht is. Wat staat er in het fokdoel over karakter? Dat maakt onderscheid in 2 aspecten. Hoe is het paard op stal? Betrouwbaarheid. Het is stabiel, gemakkelijk in de omgang, eerlijk. En de andere, hoe is het paard in het gebruik? De bewerkbaarheid. Hoe makkelijk heeft het paard zin om te werken? Reageert hij fijn op de hulpen? Is hij intelligent? Heeft hij uithoudingsvermogen, doorzettingsvermogen, inzet? Dat zijn 2 aparte onderdelen van karakter. En eigenlijk is het ook zo, ook al heb je het paard dat een ideale bouw heeft en hele goede bewegingen,
en een goed fundament. Uiteindelijk bepaalt zijn instelling hoe ver hij in de sport komt. Tuurlijk in samenhang, maar de instelling is ontzettend belangrijk. De meeste mensen, de meeste fokkers, die hebben wel inzicht in hoe hun paard op stal is. Wat bewerkbaarheid betreft, sommige mensen rijden hun paarden zelf, dus dan hebben ze krijgen ze daar inzicht in. Je zou je paard ook in een test kunnen laten lopen waar het karakter gescoord wordt. Mocht u namelijk een hengst gaan kiezen bij uw merrie, dan is het belangrijk dat als je een flegmatiek paard hebt, dat je dan geen hengst kiest die ook flegmatiek is of andersom. Als je een paard hebt wat een beetje ril is of ritselig, dat je dan geen hengst kiest die ook... dus dat is iets wat je in je hengstenkeuze nog mee zou kunnen nemen. Er is heel veel informatie beschikbaar over karakter in de hengstenrapporten. En als je het karakter van je eigen merrie weet, kun je dat misschien ook nog matchen als een van de vele punten waar je rekening mee wil houden in je hengstenkeuze. Nou, het is mooi als u zelf dus in staat bent om de kwaliteit en de verbeterpunten van uw merrie te kunnen beoordelen. Maar als u net begint, dan is het ook heel makkelijk om de gegevens die beschikbaar zijn vanuit het KFPS als uw paard opgenomen is in het stamboek. Want dan krijgt u namelijk een lineair scoreformulier. Nou, om dit uit te leggen, dan kunnen we ook wel weer een hele avond over praten. Maar al die bouwonderdelen en rasonderdelen, die ziet u hier in kenmerken genoemd. Hier kunt u ook zien wat de sterke en zwakke punten van uw paard zijn. En hieronder ziet u ook 5 hokjes. De paarden krijgen bij stamboekopname ook cijfers voor ras, bouw, beenwerk, stap en draf. En die cijfers geven ook aan waar de sterke en zwakke punten van uw paard liggen. Dit is de cijfers die ze krijgen. De beweging telt dubbel. En hier wil ik even naartoe. We geven als jury cijfers van 4 tot en met 9. Ik heb net alles beschreven, het fokdoel, het ideale plaatje. Als wij een 9 voor een bepaald onderdeel geven, dan geven we eigenlijk aan, dit benadert het fokdoel. Dit is eigenlijk het ideaal wat we willen zien. Als we een 4 geven daarentegen, dan is iets niet acceptabel en dan zal een paard niet opgenomen worden in het stamboek. Nou, verder zit er van alles tussen. 6,5 is rasgemiddelde. Stel dat je paard 7, 7, 6, 8, 9 heeft, dan weet je dat hij in beweging dus heel sterk richting het ideale plaatje van het fokdoel gaat. En dat er misschien op ras, bouw, beenwerk wat te verbeteren is. Dus mocht u zelf niet goed in staat zijn om uw paard te beoordelen, dan kunt u de gegevens van stamboekopname ook altijd gebruiken. Nou, dan was er nog een vraag. Waar let ik op om vooruitgang te boeken in de fokkerij? Nou, dat hangt natuurlijk heel erg af van wat voor merrie u heeft, wat uw fokdoel is. Want we hebben natuurlijk als stamboek een fokdoel, maar iedereen kan ook zijn eigen fokdoel hebben. De een wil graag een gezinspaard fokken, de ander wil graag een opvolger in de sport, de ander wil een keuringstopper, enzovoort. Dus iedereen heeft zijn eigen nuances in het fokdoel. Ik denk, ik heb al aangegeven, de galop is al enorm verbeterd. Ik heb een paar dingen genoemd waar ik denk van, waar we nu staan in de fokkerij, waar zouden we nog vooruitgang kunnen boeken om het Friese paard nog beter te maken. Dan denk ik dat we ons kunnen richten op atletisch vermogen en dan met name souplesse. Dus de manier waarop de beweging door het hele lichaam van het paard vloeit. Ik denk dat we in souplesse en achterbeengebruik, dat we daar vooruitgang in kunnen boeken. Aan de andere kant is duurzaamheid ook heel erg belangrijk. En als je als uitgangspunt een correct fundament hebt, denk ik dat het belangrijk is om dat in je fokkerij mee te nemen. Daar aandacht voor te hebben. Wat beweging betreft, de draf is een gang die goed te verbeteren is. We zien de stap toch een aandachtspunt. Een stap is ook, als je die in de merrielijnen, als je slecht stappende merries hebt, is het ook heel lastig om die stap te verbeteren. Dus heb je een goed stappende merrie, veranker dat. Daar zou ik veel aandacht aan besteden. Dus dat je de kwaliteit van de stap benadrukt. En net heb ik al aangegeven, neem ook, als u de hengstenkeuze doet, in al die dingen die u meeneemt, inteelt, verwantschap, bouw, alles, kijk dan ook eens naar het karakter. Als jij een paard wilt fokken
hè, en je paard is wat flegmatiek, zorg dan dat je een hengst kiest, hè, die misschien die instelling wat kan verbeteren. En die informatie kun je dus halen uit de rapporten. Nou, dit was echt in vogelvlucht. Ik gaf al aan, hè, normaal doen we minimaal 4 avonden theorie. En dan zijn we nog vaak niet uitgesproken. Mocht u nou meer willen weten, dan is er een boek beschikbaar bij het KFPS, Beoordelen van het Friese Paard. Dat is ook het cursusboek van de cursus. Ja, in deze omstandigheden zal de cursus niet snel weer van start gaan. We hebben nog een groep van vorig jaar die de cursus af moet maken. Maar u kunt altijd wel, als u meer wilt weten, dit boek bestellen als naslagwerk. En daar ziet u eigenlijk ook veel meer uitgelegd van wat we vanavond besproken hebben. Oh. Ik was eerst door mijn presentatie heen. Zijn er ook vragen, Marijke? Mocht u nou meer willen weten, hè, we hebben deze collegecyclus die loopt nu. Mocht u nou zoiets hebben van, hè, ik heb vanavond een onderwerp gehad, daar zou ik meer over willen weten. Maar dat kan ook iets heel anders zijn wat met het Friese paard te maken heeft. Geef dat ook aan via de WhatsApp. En dan kan Marijke Akkerman kijken of daar een vervolg op gegeven kan worden. Ja, ik moet even de vragen. Ik zie hier een vraag. Wat is het nut van een lange mondspleet zoals dat als positief punt op een van de eerste sheets stond? Nou, het heeft ook een functie. Hè. Een lange mondspleet is ook van belang, zodat er voldoende ruimte is voor het bit. En daarnaast is het optisch ook mooier dat de mondspleet voldoende lang is. Dus 2 dingen. Andere vraag is, bij welke schouderligging beweegt het paard het meest makkelijk en waarom? Nou, ik heb dat proberen aan te geven. Schouderligging heeft met name te maken met hoe het zadel op het paard gepositioneerd wordt en daarmee de ruiter. De hoek in de ellebooggewricht, die is eigenlijk veel meer bepalend voor schoudervrijheid dan de schouderligging zelf. Je kunt natuurlijk wel zeggen, een paard met een heel steil schouder, die zal meer moeite hebben om zijn voorbeen naar voren te brengen dan een paard met een schuin schouder. Dus ja, onze voorkeur gaat natuurlijk wel uit naar een schuin schouder. Maar het ligt wat complexer. Ook het ellebooggewricht is daarbij heel erg belangrijk. Oké, we hebben een vraag. Friese sportpaarden hebben een iets ander exterieur, bijvoorbeeld meer horizontale hals en wellicht iets minder in het rechthoeksmodel. Kan zo'n merrie wel model worden? Ja. Even een lastige vraag. Friese sportpaarden, ja, ik denk dat Friese sportpaarden in principe hetzelfde exterieur hebben. Ja, Friese paarden hebben gewoon een bepaald exterieur en we streven een bepaald exterieur na. Ik heb ook al aangegeven, hè, een rastypische Fries heeft een verticale halsrichting, maar een horizontale hals is veel functioneler. Iets minder in het rechtshoeksmodel. Ja, als paarden kunnen model worden als ze gewoon aan de eisen voldoen om model te kunnen worden. En dat geldt dat ze dan 7,5 gemiddeld op exterieur en op beweging moeten halen of in aanlegtesten goed presteren. Dus ja, dat gaat heel goed samen, denk ik. En de galop bij de merries zouden we ook mee moeten nemen. Ja, dat denk ik wel. Het is een hele belangrijke basisgang. En we hebben het altijd over sportaanleg, dus ja, dan moet je de galop ook meenemen. Het is praktisch heel lastig uitvoerbaar, hè, want we hebben mooie fokdagen, mooie locatiekeuringen. Als we al die merries ook op de galop zouden moeten beoordelen, zouden we allemaal kooien moeten maken. Dat is natuurlijk allemaal wel op te lossen, maar je moet je ook afvragen, hè, of het ten koste gaat van de, nou ja, ook een stukje traditie en cultuur die bij het Friese paard hangt. Wat wel zo is van alle paarden die hoge predicaten krijgen, dus kroon of model, geldt dat ze een ABFP of IBOP-test moeten doen. En daarmee moeten ze hun galop laten zien en dan beoordelen we de galop. Dus bij de hogere predicaten nemen we de galop in ieder geval mee. Kan een paard in verband met een sarcoïd in de hals worden opgenomen? Is een goedaardige huidtumor? Ja hoor, dat kan. En het is wel belangrijk dan om er een dierenartsverklaring bij te hebben. Dan kan het paard gewoon worden opgenomen.
Goedenavond, mijn merrie heeft duidelijk witte haren door verkeerd gebruik van peesbeschermers. Dit is bij de vorige eigenaar gebeurd. Ja, dus hoe pak ik dat aan? Dus dat is iemand die heeft een merrie, die heeft witte haren door verkeerd gebruik van peesbeschermers. Nou, wij geven aan dat je een historisch gedocumenteerde dierenartsverklaring moet hebben. Dat betekent een medicionaal, je hebt die verwonding is ontstaan en op dat moment heeft de dierenarts verklaard van ik heb die verwonding gezien en die witte haren zijn daardoor ontstaan. Dit is heel lastig. In dit geval zou ik zeggen van stuur toch even een mail naar het KFPS, dan kan de inspectie dat gewoon even intern bespreken. Hoe we dat op gaan lossen. Kracht is toch wel degelijk van belang in stap. Een goede krachtige stap is gewenst. Ja, ik spreek liever van stapuitdrukking dan van stapkracht. De kracht die benoem ik meer bij de stap in activiteit en resoluut zijn. Je kunt het ook krachtige stap noemen. Het achterbeen moet in ieder geval krachtig of actief onder de massa geplaatst worden. Alleen in de stap gaat het veel minder om kracht dan in de draf en in de galop. In de stap gaat het met name om dat het paard door het hele lichaam stapt. Ik hoop dat ik de vraag zo een beetje heb beantwoord. Ik mis als startende fokker wat meer achtergrond en uitleg over begrippen. Het is al heel erg specialistisch. Ik heb geprobeerd om het een beetje in Jip en Janneke taal te doen, maar het is vrij lastig omdat het grote onderwerpen zijn. Sorry. Maar inderdaad, mocht u het boek... ik zal het toch nog even uitleggen. In het boek beginnen we helemaal met de basisterminologie. Dan gaan we eerst alle terminologie van het exterieur behandelen, alle skeletonderdelen. Dus mocht u meer willen weten, dan zou dat boek misschien een goede optie voor u zijn. IJzers belemmeren de werking van een goed hoefmechanisme. Is er informatie bekend over de relatie tussen ijzers en beengebreken bij paarden? Nou, dat zal ongetwijfeld, maar daar durf ik gewoon geen uitspraak over te doen. Ik denk dat een hoefsmid daar ook meer specialist in is. Ja, daar durf ik niks over te zeggen. Zeker niet over beengebreken. Het is wel zo dat paarden kunnen met ijzers aantikken. Maar beengebreken, dat vind ik lastig om die relatie met ijzers te leggen. Kunnen wij ook de lineair scoringsformulieren van vroeger van mijn paard opvragen? Ja, volgens mij kan dat. Dan kunt u gewoon contact opnemen met het KFPS en dan sturen zij u het lineair scoreformulier toe. Wat is een trager achterbeen en is dat verbeterbaar? Dat is een hele goede vraag, want dat heb ik eigenlijk helemaal niet genoemd. We willen graag dat het achterbeen met voldoende snelheid naar voren wordt gebracht. En zoals het al zegt, een traag achterbeen wordt met lagere snelheid naar voren gebracht in draf. Dus je kunt een achterbeen heel snel naar voren brengen en wat trager. En dat trager, dat zien we minder graag. Het is wel verbeterbaar. Ik heb ook al gezegd, de draf is best verbeterbaar. Alleen een traag achterbeen zal nooit een snel achterbeen worden. Maar je kunt het door training, door verbeterde coördinatie, door verbeterde bespiering, kun je dat wel verbeteren. Kan een paard met een schiefel worden opgenomen in het stamboek? Jazeker. Een schiefel wordt gezien als schoonheidsfoutje. En zolang dat geen gevolgen heeft voor beweging, dan kan een paard met een schiefel gewoon opgenomen worden. En zelfs ster of kroon worden verklaard. Dit is de laatste vraag? Ja. Oké, mag ik mijn eigen scherm weer terug? Ja. Nou, we zijn aan het eind van de derde avond gekomen. Ik hoop dat u een beetje geprikkeld bent om u zich misschien meer te verdiepen in de exterieurbeoordeling. Want nogmaals, het was in vogelvlucht. En om het goed te doen, dan zul je daar uitgebreider bij stil moeten staan. Aanstaande donderdag gaan we dieper in op de hengstenkeuze. Dus u heeft al die gegevens van uw merrie. U heeft van de directeur Its Hellinga al het een en ander gehoord over allerlei fokkerijaspecten. Hoe gebruik ik nou allerlei tools van het KFPS om tot de keuze van een hengst te komen? En dat wordt gedaan door fokkerijraadslid Sietske Oosterbaan. Dan volgende week donderdag een heel leuk fokkerscafé met verschillende fokkers. Dat zullen zijn fokker van het jaar Bouke de Boer, Roelof Tjeertsma, Jan Vriend en Amarins de Vries.
Die zullen onder leiding van Alice Boy, degene die onze hoofdredacteur is van de Friso, die zal prikkelende stellingen geven. En dat wordt hartstikke leuk. Die gaan met elkaar in discussie over fokkerij. En tot slot op 4 maart gaat Marijke Akkerman u iets vertellen over de nieuwe regelgeving wat betreft INR. En wat het voor u als lid betekent, wat voor gevolgen dat heeft voor u als paardenhouder. Nou, voor nu bedankt. Ik hoop dat u dat en heeft gehad. Mochten er toch nog vragen komen, dan kunt u altijd contact opnemen met KFPS. Ook als u nog onderwerpen aan wilt dragen. Wens u een hele fijne avond en graag tot donderdag.